Welcome, Leo. Oh. Het is de eerste week van september. The week begins from the 30 augustus tot en met 5 september. Oké, dames en heren. Nou, Leo's. Buitenlanden Leo's, dat je moeder is een waterman, weeskal of tweeling. Je wordt gepakt vanwege doordat mensen komen achter dat je verbruikt de data van een viskreep of schorpionnetje. De moeder is een stiermaker of stenbokvrouw. En je hebt ook heel veel geld opgelegd door van name deze vrouw. Jullie en Leo's, je moeder kunnen werken bij gemeentehuis of zo. Dat soort van instincten, verschillende instincten waar mensen komen op aan iemand anders data. Oké, dus het is een database waar je moeder heeft gewerkt. Nou, je moeder is een waterman, weeskal of tweeling. En heeft data van de kind van een stiermaker of stenbokvrouw aan jou gegeven in Nederlands te komen. En nu, voor een heel lange tijd, die recognize iets. En nu komt ze achter hoe je bent aan de data en informatie. Is dat je moeder werkt ergens waar daar is informatie. Dus je kan een reisbureau, naam het. En is het zoiets als jij had problemen in je land. Je had een record. En je moeder of iemand even, iemand anders kind data. Dus daar is een stiermaker of stenbokvrouw. Haar kind is een Amerikaner. En jullie somehow access de kind of de vrouw data en recognize dat. De vrouwhuis was ingebroken. En het had mee te maken met een ram man. Oké? En dat man geeft je moeder data en informatie en access, data en informatie te access de kind informatie en geeft het aan jullie Leo om naar Nederlands te komen. En jij zit te doen zoiets als het is je moeder. En het is niet je moeder, want deze vrouw ken je niet. Deze vrouw heeft een scorpion kind, je bent een Leo. Oké? En deze vrouw weet dat de kind was gestopt op Schiphol 2012. En dat is hoe de kind informatie, omdat het is een situatie waar iedereen beschermt. Als je bent in Amerika opgegroeid en dat soort van ding, en je bent een Amerikaner, dan weet je dat bepaalde dingen alleen als je gaat reizen, dat die kan zien wie je bent, oké? En jullie hebben gezien dat de kind woont niet in Nederland, omdat ja, de kind is opgegroeid. Kijk, niet iedereen kan immigreren naar Nederland. Especially als je bent een American, je moet hebben de hart gevoeld voor Nederlands dat je kan dat. En de kind woont in Amerika. De kind komt zijn moeder opzoeken in Nederlands. En iemand heeft de kind informatie geaccess door teruggaan. Dus je kan op het vliegveld, je kan reizen. En jullie hebben de Scorpion informatie gebruikt om in Nederlands. En dit heeft iets mee te maken met een waterman, weeskal of tweelingvrouw. Dat heeft dit gedaan. En nou, mensen nou, omdat als je recognize, deze vrouw is ook een buitenlandersvrouw. En deze vrouw heeft de data en informatie geaccess. En dat is hoe jullie, Leo is in Nederlands gekomen. Nou, de rechter zit alles nou aan uit te spitten. En recognize dat je bent geen familielid van deze stiermaker of stenbok. Want het is zoiets als jullie doet, zoiets als, oh, het is mijn familie, maar nee, deze vrouw ken je niet. Deze vrouw heeft één zoon en de zoon is een scorpion, oké? Dus mensen nou recognize dat, hey, het klopt niet. En
Jullie zijn bijgetrokken bij een ramman en zijn vrouw. En nou, mensen zitten deze familie nou aan onderzoek te doen vanwege doordat deze familie heeft de vrouw heel veel geld opgelegd. Omdat de vrouw, die familie wil samen met de vrouw in zaak gaan. De vrouw heeft gezegd nee. Oké? Dan de man heeft een bedreigbrief aan de vrouw gestuurd dat ja, als je dit niet doet, dan je gaat de grootste fout van je leven. Dat was een bedreigbrief via tekstmessage wat die man heeft gestuurd aan de vrouw. En de vrouw is zoiets als, wow, ho, je bent niet mijn vader. Je bepaalt niks voor mij. Nee, ik wil niet met jullie werken. Jullie zijn niet eerlijk. En die man heeft de vrouw data en informatie access. En dat is mijn vraag, is dat hoe kunnen dit zo ver is gegaan? Omdat zijn vrouw is hier ook mee aangewerkt. Omdat die vrouw weet dat die man en zijn vrouw was in zwaar financiële problemen. En dat was de reden waarom de man had zo een inkling bij de vrouw. Omdat hij weet dat de vrouw was vanuit de Verenigde Staten. En wat de man heeft gedaan, is de vrouw sluiten om te kopiëren. Omdat de vrouw en haar goede vrienden ging daar eten. Die kon bij hun eten en dat soort of ding. Maar de vrouw recognized dat die twee oude mensen was niet verantwoordelijk. Ze neemt ze verantwoordelijk niet op. Het is twee mensen dat ze wil dat iedereen rond voor ze, maar niet recognize dat hey, ik creëer chaos voor mezelf ook. Dus als je recognize, mens gaat nou echt zien dat deze ramvrouw en zijn vrouw, het is niet de eerste keer dat die is in aanraking met justitie. En die gaat nou echt zien dat hoe hebben die twee vrouwen. Nou, die Stiermaker Steenbokvrouw werkt bij een bedrijf voor 9 jaar. De bedrijf besloot om de man bedrijf op te kopen. Maar toen het bedrijf zit om te bekijken, want het was een internationaal bedrijf, die recognized dat de cijfers van de man was niet goed. Oké? Het bedrijf is failliet en verlaat Rotterdam en ging naar Eindhoven. Dat is hoe ze is bij deze man terechtgekomen en deze man ontmoeten. Dus in de tussentijd, die man wordt dik bellen en wil zaken doen, omdat hij is een zeer, is een soort van man dat hij verkocht alles en wat aan jou. Maar die vrouw zag door deze persoon en de vrouw was van op de hoogte dat deze twee mensen, ten eerste, die was in zwaar financiële situatie. En dat was in 2010. Omdat die vrouw had ze 2009 ontmoet. Wanneer de bedrijf wil hun gaan uitkopen. Maar toen de bedrijf recognized dat zijn cijfers was niet goed. Zijn bedrijfscijfers. En hij deed heel rare dingen. Dingen dat kon niet door de bocht. En die heeft twijfel als ze moet ze overnemen. Omdat het was het moet een merger met een groot internationaal bedrijf. Maar dan dat internationaal bedrijf in 2009 kwam in weerwater en besloten hun niet over te nemen. Nou, deze man en zijn vrouw is heel lang bekend. Het is iemand dat heeft heel veel rechtszaak op zijn bak, omdat het is geen goede zakenman. Deze man, hij steelt van Paul en betaalt Peter. Oké? Deze man en zijn vrouw hebben zo lang in de huwelijk gebleven, ook dat ze weten hoe haar man is.
Dus deze jonge dame nou recognize, nee. Ik begin geen zaak met jullie. Ik doe niks met jullie, want jullie zijn in zoveel oneerlijk spelletje. Dus die vrouw in 2010 is, de bedrijf is gesloten. Die ging naar Eindhoven. De vrouw zit nou om echt een nieuwe zaak, om een nieuwe uitdaging. Deze man komt, ze zegt nee. Zijn vrouw komt, ze zegt nee. Maar het is zo, de zoon van de man en zijn vrouw, zegt tegen die jonge dame, die jonge stiermaker Stenbok, niet in zaak gaan met mijn ouders, vanwege als mijn ouders krijgen niet zijn eigen wil, dan ze maken je kapot. Ja hoor, daar het is. Ja, later komt de vrouw, en het is goed dat de vrouw heeft gezien heel veel dingen. De vrouw was ze ziet dingen bij mensen dat ze denkt, oké, hier neem ik afscheid van. En het is gelukkig dat die vrouw heeft dat gedaan, maar die was pissed off. En die heeft echt de vrouw sloten voor de vrouw huis gekopieerd. En in de vrouw huis, de vrouw komt thuis, zag een USB-stick met zijn initial daarop. Hij probeert een boekhoudersoftware van de vrouw computer, omdat hij weet dat de bedrijf had de vrouw gevraagd om de software te testen. Hij had geen geld, omdat hij was, dat was de reden, omdat die had de vrouw willen kennis houden, vanwege doordat de vrouw was van de Verenigde Staten en de vrouw weet heel veel mensen en hij wil connectie. En de vrouw kennis van in de Verenigde Staten zei, het is geen goede zakenman. Je moet daarvan afblijven. Dus er was zoveel waarschuw dat kwam op. Als een kind is naar Nederland gekomen, altijd naar Nederland gekomen op vakantie, bla bla bla. En hij kwam achterpas, zo het is de dag voor de kind gaat terug naar de Verenigde Staten in 2012. En hij was van op de hoogte. Nou, deze man, whatever deze man heeft gedaan aan de kind data, hij vraagt de kind voor zijn informatie, maar de Amerikanen is zo, die geven je de adres niet. Als je bent geen goed bevriende familie of kennis van familie, je krijgt mensen adres niet. Het is niet zoals in Nederland, iedereen geeft de adres uit. Nee. Het is een andere cultuur. Je beschermt jezelf, omdat je weet dat je informatie en data. Plus, het is een situatie waar er bepaalde mensen, dat geven ze adres niet uit. Ze gaan je ontmoeten. Dus een kind zegt, nee, bel me. Omdat dat is een soort van culturele situatie, dat zegt, ja, bel mij. Weet je, ik kom bij je dingen, omdat de kind was ook gevoelig, de moeder is ook gevoelig, dus die recognize dat, hey, daar is een beetje schaduw, dat is hier. Dus de situatie, de man en zijn vrouw hebben chaos voor de stiermaker of Stenbok vrouw, omdat de vrouw heeft afstand genomen, omdat die vrouw recognize dat die twee mensen accepteren niet en zien niet dat ze leven zelf kapot gemaakt. Oké? Omdat als je bent niet eerlijk en oprecht in zaken, dan gaat het nooit goed. En alles in je leven, kijk het voor jezelf, dames en heren. Als jij probeert iedereen op te lichten, oké? Omdat die vrouw, en dat is zoveel dat die jonge dame is achtergekomen. De vrouw was van op de hoogte dat haar man had een postbox en zit andere mensen data en informatie te krijgen. En dat was in het jaar 2010. Dus die vrouw van die ramman was van op de hoogte dat haar man was ook niet goed schoon. En dat je samen had gebleven met de man, dan weet je, en dan, ja, ik bedoel, het is een man dat is altijd
Altijd en hij probeert zichzelf iedere keer uit te halen. Maar ik zie dat deze keer, omdat die man had heel veel geld aan de belastingdiensten uit dat moeten betalen. De vrouw was van op de hoogte. De vrouw heeft ook in de middel van de nacht in de garage in haar man auto ging kijken en zag dat die man had een postbox. Ze had daar niet van geweten. En hoeveel brick de man had in de postbox, hoeveel factuur dat was niet betalen, hoeveel doorwaarden en dat soort van dingen. En dat je niet zeggen tegen je man, hey, dit moet opgelost, omdat ik wil hier niet bij betrokken. Dus jij gaat ook mee met wat je man doet. Omdat de vrouw was van op de hoogte in 2010, omdat ze had deze jonge dame gevraagd, kan je ons helpen? En die jonge dame denkt, hey, ik ga mezelf hier niet in branden, vanwege doordat jullie creëren je financial status. Jullie zijn degene dat is verantwoordelijk. Als ik ga samen met jullie werken, is hetzelfde problemen kom ik in laten. En dan jullie verlaat mij in mijn problemen. Dus wat ze hebben gedaan, is gewoon de vrouw tegengewerkt om jullie rammensen in Nederland te brengen. En doet zoiets als omdat ze begint met die Mexicanen om te werken en de dit en de dat. En die vrouw zoiets als, ja, ik neem afstand. Want als je kijkt, de vrouw heeft haar ook niet naar ze gestuurd. De vrouw zit hun aan te kijken. Omdat de vrouw is van op de hoogte dat deze man USB-stick. Ze komt thuis. Deze man USB-stick was in haar computer. Omdat de vrouw werkt vroeger. En ze komt thuis. En ze zag Apple Harry. Oké? Apple Harry. Je weet wie je bent. En ze had de USB-stick. Omdat haar huis was ingebroken. Ze heeft de USB-stick aan de politie gegeven. En niks is hier gebeurd. Tot nu, haar hele leven is in de vlam opgegaan. Vanwege dat niks was gebeurd. Die zegt, ja, daar is geen sprake van inbraak. Maar toch, er is geen sprake van inbraak. Omdat die vrouw sleutel was gekopieerd. Dus ja, dit was... het is zoiets als... de man... omdat als je bent een diefte... Oké, en heel veel mensen is niet van op de hoogte. Een diefte. Als hij ingebruik in een huis, of als jij gaat in een huis of ergens waar je moet niet, zonder de toestemming van de bewoners, dan wil je even gaan plassen. Je wil plassen. Oké, het is een ding. En daarom heel veel diefte is gepakt door de DNA. Oké, vanwege dat die vrouw is in 2012 thuis is gekomen en zag dat iemand was in de huis. Ze woont alleen in de tijd omdat haar beste vriend dat woont daar was aan het reis voor werk of wat. En ze zag dat de toilet was open. Nou, het is een vrouw, dus ja, ze had de blik van de toilet niet nodig om te gaan plassen. En daar was pubic hair around the toilet. Dus it's obvious that there was een man in de vrouwhuis wanneer de vrouw is op zijn werk. Toen ze komt thuis en ze recognized dat haar huis was ingebroken. Haar vriend komt thuis en zegt, yo, wie was hier? De toilet blik is open boven. En toen hebben ze de mensen ingelegd om te vertellen dat iemand was in haar huis ingebroken. Toen hebben ze ook de USB-stick in haar computer gevonden. En niks was daarvan uitgekomen, omdat ze zegt dat de huis was niet ingebroken. De vrouw zit haar leven basically kapot is gemaakt door data en informatie dat was vanuit haar huis. En die had mee te maken met deze mensen. Deze situatie is zeer
oneerlijke situatie dat was gespeeld. En dit is waarom die vrouw ziet die twee mensen om te kijken. Omdat die vrouw weet dat die twee mensen is niet goed bezig. En die heeft de vrouw heel veel geld opgelegd. En zo zijn jullie Leo mensen is hierbij betrokken. Omdat jullie Leo mensen is niet van op de hoogte wie deze koppel is. Oké? Jullie Leo man komen in de problemen. Soms soort van gescheiden. Jullie Leo man gaat scheiden. Je vrouw wil gaan scheiden. En we zien dat een grote scheiden komt daar aan. Dames en heren, je wordt succesvol over een ramvrouw, een oude ramvrouw. Je wordt zeer succesvol, deze vrouw, en whatever de situatie is. Je wordt succesvol. Mensen nou recognize hoeveel geld was opgelegd door een ramvrouw. Jullie dat hebben problemen met een ramvrouw, dat is je boss of supervisor op het werkvloer. Soms soort van problemen worden opgelost. Problemen met scheiding. Jullie gaan scheiden. Heel veel problemen komt daar aan. Oké, ik ga. Namaste.